Wijnliefhebbers kunnen voortaan niet alleen maar op wijnreis of naar een wijnproeverij. Nee, in Maasbree kunnen ze voortaan ook in een reuze wijnvat slapen. De eigenaar van minicamping In het Niet toverde een wijnvat van 20.000 liter om tot slaapplaats. Het idee is er al langer om een wijnvat te gebruiken voor te overnachten, maar ja, we moeten ook proberen een vaat te vangen natuurlijk. En dat is ons geluk. We hebben een vaat gevonden van 20.000 liter. Een wijnvatenhandelaar kreeg de opdracht om te zoeken naar een geschikt vaatje. Dat Wim van Enkelhout ons vroeg om dus een groot vaat te zoeken voor inderdaad dit te kunnen organiseren. Ben ik dus een zoeken gewoon in Frankrijk en Portugal bij de kuiperijen leveranciert van ons. Om eens te kijken of ze niet een vaat kosten vingen voor ons. En eigenlijk op korte termijn, in 1-2 weken tijd, kregen we dus het bericht dat ze dus een vaat hebben gevonden. En de afmeting wat Wim zocht. Wie het heen kwam, zat er zelfs nog een log wien in. Dus die hebben we eruit moeten halen. En dan hebben we het even laten luchten, want er was wat moeilijke ormen heen. Maar toen ben ik eraan begonnen. We hebben gaten in de deur ingezaagd, rempjes in gemaakt. En even de ruimte op begin laten werken. Van wie gaat ze dat nou allemaal precies indelen. Omdat het rond is, is het ook erg moeilijk alles aan te passen. Want de runding is verschillend van voor naar achter naar het midden toe. Wijzigt die diameter zich een beetje, dus dat was steeds maar passen en meten. Weer zagen tot ze het eindelijk zo goed had. Aan het wijnvat moet nog het een en ander gebeuren. Neemt niet weg dat Wim nog meer ideeën heeft. Ik ben nog bezig met een hut te bouwen, of een hut, het vrij om tijd er al, om die draaibaar te maken. Die kan ze dus met de zon meedraaien. Dus had hij in de zon kan zitten, of juist in de schaduw, of juist uit de wind, of misschien wel een andere buurman. Er is nog ideeën omdat we toch in Limburg zitten. Een mijningang, zeg maar, dat de mensen onder de grond overnachten. Een soort mijningang maken. Ook als een alternatieve overnachtingsvorm. De mensen, nogmaals, de mensen zien vrij kort heen. En met die combinatie met de ezels, dat gaat prima zo. Ik heb dus begrepen dat er nu al boekingen zijn voor eventueel een overnachting in het wijnvat. Ja, we hebben het op internet gezet en we hebben ook eigenlijk als vaste klanten aangeschreven. Van dat we weer iets nieuws erbij hebben. En het heeft al geresulteerd in boekingen voor 2008. Dus dat gaat wel lopen, daar ben ik niet bang voor. Ja, in een wijnvat is niet elke dag de kans om erin te slopen. Dus ik denk wel dat dat goed gaat lopen. Oké, dus er hoeft dus geen ijzel te zinnen met een wijnvat. Nee, absoluut niet.